Het is vandaag weer tijd voor een nieuwe Discord donderdag hier op mijn mooie kanaal. Tja, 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 tja. Tja, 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 tja. Ik blijf het toch maar doen, hè? Intro's met mijn piano van de dingen die ik leer. In ieder geval, Melfam. Het is inderdaad weer Discord donderdag. Die ene dag in de week waarop mijn video fucking slecht wordt bekeken. Omdat ik ga reageren op dingen. Ja. We gaan het gewoon weer doen. Dus druk op dat blauw duimpje omhoog. En ja. Wat is dit? Wat? Check hem staan. Wat is dit nou weer? Blub, blub, blub. Moeilijkste song ever. Ik heb een vis met zwemdiploma A. En als die goed zijn best doet, krijgt die zwemdiploma B. Ja, ik heb een vis. Wat de heck? En als die af gaat zwemmen, gaat zijn hele familie mee. Het rijdt niet eens! Het rijdt niet eens! Ik dacht, nu komt het. Hè? Nu komt het rijmwoord mee. Fucking... Wilt u deze artiest boeken? Ga naar BME Bookings. Ja hoor, zullen we hem boeken? We gaan hem gewoon boeken voor de volgende Discord donderdag. Dat is een grapje. Irritante piep. Nou, ik ben echt super benieuwd naar wat voor geluid het is. Oh, wow, oh, zo eentje. Oh, wow, ja, natuurlijk, joh. Zulke. En op een of andere manier kan ik hier heel goed tegen. Er zijn mensen die worden helemaal krankjoren van dit geluid. En ik zit hier gewoon lekker te chillen. Heerlijk piepie in de oren. Ah. Oh, mijn god, hoe lang duurt dit? Oh, we gaan hem afkijken. Oh, zo, hé. Het is wel een irritante piep. Moet ik toegeven. Hé, hey, de video heet zo. En we krijgen ook wat er staat. Een irritante piep. Ja, meer kan ik er niet van maken. Dit geef ik 5 reten. Oké, we hebben hier een fan edit. En het heet Altijd Melvin vliegt in hotel. Vlieg, vlieg, vlieg. En krijgt zenuwinzinking. Yeah, klinkt goed. Wow. Holy damn. Wow. Ik ben Melvin. Wow, die video ken ik niet eens meer, joh. Ik vlieg. Wat? Hallo mensen van dagelijks. Ik vlieg. Terug bij een nieuwe horrorzondag. Ik vlieg. En wij zitten hier in een nieuwe hotel. Wat is dit? Vlieg, vlieg, vlieg. Dit is een horrorspel dat is achtergelaten in de reacties. En ja, daar zijn we. We zijn hier in een kamer of zo. We hebben een vlieg to open. En waarom de hele tijd vlieg? Het is echt heel random. Ik weet niet wat een spamgebied is. Wat is dit? Nou, YOLO, we kunnen altijd even kijken in deze kamer. Enter. Wat? Hallo? Hè? Ik snap hier geen ene ruk van. Wat? Die spa zijn, maar dat is het niet. Nee, dit is vuilnis. Maar, wat gebeurt hier nou dan? We gaan ook zo'n eng... Waarom die jumpscares? Wat is dit nou? Toen kreeg Melvin een zenuwing en hij nam een shotgun en schoot iemand ermee dood. Oh my fucking shit. Serieus, dat is het? Oké, ga dood, ga dood, ga dood. Ja hoor, nou. Dit was echt de meest random fan edit ooit. Maar dankjewel ervoor. Hola, old chum. I'm not a gnelf. I'm not a gnoblin. I'm a gnome, and you've been gnomed! Wat was dit? Weet je wat ik me nu afvraag? Hoe komt dit aan 3,4 miljoen weergaven? Wat heb ik gemist? Dit is echt de meest random video in tijden. We zijn gegnomed, maar wat het betekent, weet ik niet. And you've been gnomed. Ik zit nu op Know Your Meme. En er staat dat het een computeranimatie is die we net hebben gezien. Met You've been gnomed. En dat ging over een spelletje. Hoe kan zoiets zo laat viral gaan? Dat is zo random. De heidedoosjes. Wat gaat dit zijn dan? Ik voel me zo tokkie tokkie. Oh mijn. Vertel me, is het eerlijk waar? Ik dacht dat het voelt wat raar. Ik denk dat gebeurt.
Die videoclip ook. Even serieus. Laten we even praten over de kwaliteiten van deze videoclip. Het is gewoon geweldig. Hoe ze erbij staan. Exact dezelfde kleding. Het heeft gewoon een verhaal. Want ze heeft een scheur in haar Rocky of zo. Ja. Waarom ken ik dit soort video's niet, weet je? Ik voel me zo toki-toki met die scheur in mijn Rocky. Tel me dood. Het is geen gezicht. Ik voel me zo... Oké. Penguins kunnen niet vliegen. Ik ben heel benieuwd. Nice. Nee! Kwaliteit YouTube content, dames en heren. 2018, het meme tijdperk. Het begon allemaal met een man die de huilscène van Zootopia aan zijn Duitse header liet zien. Dit is een huilvideo of zo van een van die hond die daar zit. Of zo, I don't know. Ben heel benieuwd. Wat? Wow! What? Wat de heck? Oh mijn god, en nu is er een andere hond. What the fuck? Dus hierna komt weer een andere. Kijk wat het... Nee joh. Oh mijn... What? Nee joh! En op het einde zeker eentje met heel veel. Dit is echt geweldig. Oké, het valt mee, maar het is gewoon dat allemaal baasjes die video laten zien en dan reageren hun honden op. Kijk, ja, Sinu gaat die waarschijnlijk ook. Sowieso, doe het, doe het! Wat een saaie hond. Doe, ga, ja! Wat de heck? Wat een random video. Goeie, hele leuke. Dit is het derde gekke nummer dat mij vandaag is opgestuurd. Echt wat? Waarom? Oh mijn god, wat is dit? Josti doe mij een tosti heet dit. Waar kijk ik naar? Echt een geweldige muziekvideo. Mijn oren zijn weer goed verpest. Dus dankjewel. Doe maar je tossie! Wat de heck is dit? What the fuck? Wow. Dit is best eng. Wat? Er klopt hier één ding niet. Die gitaar die moet hij wat lager houden. Want anders dan konden wij nu wel zijn ding zien. Wat is dit? Waar kijk ik naar? Wat is dit? Wat de heck? Wow! Het was wel waar. Dat is misschien wel echt hoe rock'n'roll werkt. Ja, dit was niet eens een hele stomme video als je gaat kijken naar de essentie ervan. Deze video heet Slaat Nergens Op. Slaat nergens op.
We zijn dus tot dit moment gekomen in deze video. Dat wij dit hebben mogen meemaken is echt prachtig. Ja, ik vind het een hele, hele emotionele video ook. In de zin van dat je zo diep kan zakken met je content. Ik vind het hier ook wel mooi geweest. Heb je genoten? Druk op dat blauwe duimpje omhoog. Klik hiernaast op een hele mooie andere video. Druk op dat belletje. Druk op abonneren. Je hebt de hoogte van al mijn video's. En ja, ga ook natuurlijk naar mijn Discord kanaal. Klik hiernaast. En als je dat niet doet, dan zeg ik doei doei mensen. Melfam of wat dan ook. Doei.